onze gratis financiering. En dat speeltuintje, dat was heel primitief. Dat had een gammel draaimolentje. Dat had een oude eik en een gekleurde pop. En het was allemaal even gammel, maar het had sfeer. En ik vind de moderne speeltuinen, dat is allemaal ijzer en beton. En die voldoen aan alle eigenschappen die een speeltuin hebben moet. En toch vind ik dat de kinderen erbij tekort komen, omdat zo'n speeltuin helemaal geen sfeer heeft. En nu is de Efteling van mijn kant bezien een poging om iets te maken voor kinderen dat hun bijblijft en dat sfeer heeft.